Ik ben Duke en ik ben 6 jaar. Dat is mama. En ik vind haar heel lief. Dit is Maud. Maud kan heel goed freerunnen. Dit is papa. Ik vind hem ook heel aardig. Dit is zus. Ik vind het wel leuk om 2 zussen te hebben. Wij wonen hier en mijn oma woont hiernaast. Kom maar mee. Ik heb een hele lieve oma. Ik ga bijna elke dag naar haar toe. Ik speel heel vaak met haar met de blokken. Wie is daar? Hallo, Duk. Wat kom jij doen? De blokken spelen. Met de blokken spelen? Nou, kom maar binnen. Je jas even uit. Als ik met de blokken speel, dan maak ik een huis. Nee? Ja. Wil je een stukje peer, Duk? Ja. Ja? Kijk eens, lekker. Dit is een hele lieve oma. Ik vind dat mijn oma er leuk uitziet. Ze heeft grijs haar. Dat hebben alle oude mensen. Ze heeft hele oude handen. Mijn oma heeft heel veel rimpels. Ik vind het wel hele mooie rimpels. Ze houdt van breien en van puzzels maken. Oma was vroeger ook een kind. Mies oma. Daar staat ook, staat daar oma op? Ja. Nee, dat is een zusje van oma. Hoi. Ja, die. Wat zo? Zie je daar al rimpels? Nee. Dat was oma ook nog maar 12. Net zo oud als Maud. Wie is dat? Opa? Ja, dat is opa. Opa is er niet meer, die is in de hemel. Toen mijn opa er nog was, gingen we samen puzzelen. Dan deden we een wedstrijdje wie er het eerst klaar was. Het was heel leuk met opa. De poes van oma is Joppie. Ik vind Joppie een hele lieve kat. Nog eentje. Zo. Oma, je vasthouden, mag jij blauwe bloemetjes plukken, ja? Toen opa overleden was, hebben we een hele mooie boom in de tuin gezet. Daarom kunnen we nog wel veel aan hem denken. Ik vind de gele bloemen het mooist. Die ga ik bij de boom van opa neerzetten. Ik vind bloemen plukken voor opa heel leuk. Zo. Voor opa. Ja, hè? Ik vind opa heel mooi, hè? Later wil ik motocrosser worden. Daarom ben ik nu al aan het oefenen. Ja. Als ik 7 word, dan wil ik graag een motor. Zit ik goed? Hier zo. Denk over zo, toch? Als ik ga crossen, gaat oma met de vlag zwaaien. Hey, start hem maar. Allee. Goed zo. Start. Goed zo. Allee. Stop. Start. Kom op, Luc. Als ik bij oma in de tuin kras, word ik altijd eerste. Goed zo, Luc. Harder. Je bent de eerste. Hoera.